Ja. En nu gaan we het papier erin dopen en op de ballon plakken. De grote ballon wordt een kip en de kleine ballon wordt een ei. Er moeten 3 lagen erop. Het gaat nu eindig drogen. Hij is hard en nu gaan we hem verven. Een roze kip. Ik maak een blauwe kip. Nu omdraaien. En nu gaan we hier verven. Ook nog een klein ei. En die ga ik ook verven. We gaan hem nu stippen geven. Nou moet hij drogen. Zullen we buiten spelen? Ja! Van wattenschijfjes en vilt. Eerst plak je de kleine rondjes. Nu maken we het snaveltje. Ik heb ook deze gemaakt. En nu de ogen plakken. Nu de lellen en de snavel.